De kickstelling van deze week is: ik vind dat Anouk terecht door is op het Songfestival. Wij gaan de mensen vragen wat hun voor mening hebben. Ja, dat vind ik een goede stelling. Ik vind het terecht. Ja? Ja. Vind je het mooi zingen? Ja hoor. Ja? Ja. Ja, ik vind het goed, want sowieso Nederland is niet echt vaak in de finale terechtgekomen. En ik vind het is sowieso een heel goed nummer. Ja, ik vind het wel terecht. Ik vond dat ze goed zingen. Ze is ook een mooie meid. En ja, ik vind wel dat ze terecht door is. En gisteren gekeken, ja, ik zat niet zelf te kijken met mijn ouders, maar ik heb het wel gehoord. Dus ja, ik vond het wel goed. Nou ja, laten we beginnen met te zeggen dat ik Anouk een geweldige artiest vind, een geweldige showmens. En best wel gewaagd dat ze hier aan meedeed. Want ja, het kan toch ook op het moment dat je de finale niet haalt en de verwachtingen hoog gespannen zijn, dat je in feite de finale mist. Dus dat kan ook eigenlijk een negatieve invloed krijgen op je vervolg. Ik vind wel dat ze terecht door is naar de finale, omdat ze de kwaliteiten heeft. Maar ik vind het Songfestival toch ook altijd een klein beetje een loterij van landen die elkaar soms de hand boven het hoofd houden. En gelukkig is dat deze keer anders uitgepakt. Ja. Weet je iets beter Wat zei je? Vind je het ook? Mag ik nog een keer zeggen? Is Anouk door? Jij? Ja.